mensen, fijn dat jullie kijken naar deze gloednieuwe video. En vandaag ga ik mijn locker tonen op Fortnite. Wat veel mensen vroegen erna in de reacties en in livestreams. Dus ik dacht, waarom maak ik er van de eerste keer geen video van? Dus vind je het leuk, doe zeker een duimpje omhoog. En vergeet ook zeker niet te abonneren. En op het belletje te drukken. Drie dingen die je hoeft te doen. En ja, ik ben een klein beetje voorkomen. Ik killed een klein beetje pijn. Maar ik dacht, ik ga gewoon op mijn stoel gaan zitten. Wat het kan. Dus we gaan gewoon mijn skins tonen. En op het laatste zal ik eens uitrekenen hoeveel euro in totaal aan skins ik eigenlijk heb gekocht. Want ik ben er eigenlijk wel benieuwd naar. Ik kruip wat veel tijd in het rekenen. Dus ik ga wel knippen. Dus we starten natuurlijk bij de Black Knight. En die krijg je natuurlijk op het einde van de season 2. Bij de Battle Pass eigenlijk. Dan krijg je de Calamity, die heb je ook gratis gekregen. De Carbide, die heb je ook gratis gekregen. Dark Voyager kreeg je ook bij de Battle Pass. Drift kreeg je ook bij de Battle Pass. Enforcer kreeg je ook bij de Battle Pass. Als er fouten in zitten, sorry ervoor, want ik weet ook niet alles. De Frozen Love Ranger en de Frozen Raven en de Frozen Red Knight, die heb je gekocht in een bundle. Die bundle was limited edition, dus die kan je nu niet meer kopen. En die bundle was in totaal 30 euro eigenlijk. Dus ik vond die wel vet, de drie skins. Dus daarom heb ik ze gehaald. En ik heb een hele lievelingsskins. Op het laatste zal ik mijn lievelingsskins wel tonen. Maar ik heb geen favorites staan, puur omdat ik ze eigenlijk allemaal nog gebruik. Dus deze drie ice skins vind ik wel vet. Dan gaan we verder naar de Glimmer. Dus eigenlijk de Frozen. Het lijkt een beetje op Elsa. Ja, ik vond die wel vet. Die heb ik ook dus gekocht. Was wel een vet pakje. Dan heb je Havok. Die kan je krijgen bij Twitch. Die kostte 5 euro denk ik. Als je bij Twitch Prime aansluit. De links krijg je in de Battle Pass van seizoen die er nu is eigenlijk. De Moisty Merman, die heb ik ook gekocht puur omdat die vet was en een beetje angstaanjagend. De Omega heb je als het goed is op het einde van een Battle Pass gekregen, of ik weet niet wanneer. De Zenith kreeg je nu in de Battle Pass. De Wildcard, die heb ik gekocht in vorige seizoen of twee seizoenen geleden. Ik weet niet wanneer die uitkwam. Maar ik vond die wel vet. Het lijkt een beetje op die van de film. Maar ik kan niet zeggen welke. Maar het is wel vet. En dan heb je natuurlijk de Valor. Die kreeg je ook in de Battle Pass. De Visitor kreeg je door challenges te doen. De Reaper, oftewel de John Wick tier 100 van season 2, denk ik. Dan heb je de Red Knight. Ik vond die wel ook vet. Dus die was ook zeldzaam, maar dat was die weer in de shop. Maar dan heb ik dus de Red Knight en de Frozen Red Knight. Dus twee dezelfde skins. Ja, ik weet niet of het vet is, maar ja, ik heb ze allebei. Dan heb je de Ragnarok. Die kon je krijgen in een seizoen. Dus wacht, als je dit doet, edit style. Kan je allemaal dingen gaan aanpassen. Ik heb het helemaal gehaald. Misschien moet ik bij de vorige ook tonen. Bij de Visitor heb ik ze ook allemaal. Deze kan je ook aanpassen. Dat wist ik niet eens. Oh, daar kan je helpje aanpassen. Lol, ik wist dat niet eens. Van de pokerset. Lol. De Zenith, daar ben ik nog mee bezig dit seizoen. Dus ik hoef alleen nog maar de laatste. Dus ja, we zijn er bijna met deze. De Omega heb ik niet helemaal gehaald. Puur omdat ik dat seizoen eigenlijk niet veel heb gespeeld. Seizoen 4 staat er. Heb ik niet gehaald, jammer genoeg. Dan heb je de Lynx. Die heb ik bijna, zeg maar. Die vind ik wel vet. Die rode vind ik het vetst eigenlijk. Ja. We zullen die wel nog halen. Wat goed komen. De Drift hebben we ook helemaal gehaald. De Carbide, die heb ik totaal niet gehaald. Is ook seizoen 4. Dat seizoen heb ik eigenlijk echt niet veel gespeeld. Maar ja, boeien. En de Calamity heb ik wel helemaal gehaald. Ik weet niet welk seizoen dit was. Ik denk vorige seizoen. Maar die heb ik dus wel gehaald. En we waren dan bij de Power Shard gekomen. Die heb ik puur gekocht. Ja, ik vond het wel van iedereen vond hem lelijk. Maar ik dacht, die wordt zeldzaam. Dus heb ik die gekocht. Hij was zeldzaam. Maar laatst was hij weer in de store. Dus
Ja, daar hing het zeldzaamheid. De abstract, die weet ik. Ik kreeg je die bij een Battle Pass of heb ik die gekocht? Nou, ik zal het straks even opzoeken. We zullen het zelf straks zien. Ik denk dat je die eigenlijk moest kopen. Want zo, wanneer, hoe heet die? Spray kreeg je natuurlijk gratis, maar deze niet. Dus ik denk dat het zo was. Dan heb je de Alphine Ace, dus natuurlijk het skipakje. De bandolier, die vind ik echt dope. Ja, gewoon een Rambo-gast. De Battlehawk, die kreeg je bij de Battle Pass. Blue Striker kreeg je gratis in de PlayStation Store. Dus heb je die gedownload, had je die gratis. De Bunny Brawler, die heb ik ook gekocht. Puur omdat ze vet is. Ja, ik weet eigenlijk niet waarom. Ik zag hem in de store, ik had er V-Bucks over. Dus ik dacht, ja, waarom zou ik hem niet kopen? Dus heb ik die gewoon. DJ Yonder natuurlijk kreeg je gratis. De Dusk kreeg je ook natuurlijk gratis. Moonwalker ook gratis. Mission Specialist ook gratis. De Huntress ook gratis. Maar ik ga even wachten met door te gaan. Mijn stem is echt te overslaan, dus ik ga even een slokje drinken. Zo. Zo. Keelpijn is echt niet leuk. En zeker als je video moet opnemen. Maar ik ga voor jullie over. Dus dan gaan we verder. Dit is. Oh, kut. Dit is eigenlijk mijn lievelingsskin eigenlijk. Ik denk dat dit mijn lievelingsskin is. De Highland Warrior. Ik weet niet waarom, maar veel mensen vinden hem lelijk, maar ik vind hem wel op zich. Op zich vind ik hem wel vet. Ja, dit is echt zo'n strijdpakje. Natuurlijk de Giruup, die kreeg je ook gratis in een Battle Pass. De Funk Ops, die heb ik helemaal in het begin ook al Season 2, denk ik. Ja, puur omdat ik hem vet vind. Mensen vinden hem ook weer lelijk, maar ik vond hem wel grappig. We hebben natuurlijk Fable. Die kreeg je de Battle Pass. Elite Agent Kai kreeg je als je op Twitch Prime zit. Dan heb je de Overtaker. Die was natuurlijk van Season 4 heb ik hem gekocht, denk ik. Ik weet het niet zeker. Ik vond die wel hard deze. Je hebt hem nu natuurlijk ook in Throat, maar die kreeg je in de Battle Pass. En die komt er zelfs aan. Dan heb je de Powder dit seizoen. Gratis. De Redline die kreeg je ook, denk ik. Ik weet het niet. Ik weet het niet. Kreeg je die gratis? Zo, die moest er even uit. Ik laat altijd boeren. Ik weet het niet. De Rock Agent kreeg je natuurlijk bij Twitch Prime, denk ik. De Rook kreeg je gratis. Rushlord kreeg je ook gratis. De SGT Winter is van dit seizoen. Die was. Die heb je nu nog steeds, denk ik. Ik weet niet of die limited was of dat die er nu nog is. Maar die heb ik dus al volledig gehaald. Ik vind die wel vet. Waarom niet? Hoort erbij. En natuurlijk de Shadow Ops. En die lijkt een beetje op dat personage van Batman, vind ik. Ik vind hem wel strakker uitzien. Dus daarom heb ik hem ook al. Veel mensen vinden hem ook weer lelijk. Maar ja. Ik vind hem in principe wel vet. Dan heb je de Technic, oftewel vanuit Linda Serie Spray. Dit is toch spray, hè? Ja, dit is spray. Moet even denken hoor. Ja, die is gratis. Dan heb je de Sunstrider, ofwel van Baywatch. Die vind ik ook wel vet, die heb ik ook Discord. De Summit Striker was een bundel van 5 euro, kan je nog steeds kopen. Dan heb je de Sub-Commander, die is van Twitch Prime. De Squad Leader kreeg je gratis volgens mij. Dan heb je Sparkle Specialist, die kreeg je ook gratis, wel vet. Dan de Slushy, hoe heet die? De Slushy Soldier. Die vond ik echt dope, die vind ik grappig. Die was natuurlijk rond de kerstperiode uit te komen dit jaar. En ik ben wel blij met dit pak. Ik vind dat wel grappig eruit zien, zo'n echt chille kerstman. Of ja, sneeuwpop eigenlijk. Om hem mee te knallen. Ziet er wel dope uit. En wel dit seizoen veel pakjes gekocht. Ik denk dat dit seizoen het de meest aantal pakjes is dat ik gekocht heb. Dus ja. Fortnite vind ik weer leuk. De laatste tijd dus speel ik het weer veel. Dan gaan we door met de Sledgehammer. Die is gratis. Dan is de Ace. Die kreeg je ook gratis volgens mij. Dan heb je de Trailblazer. Die is van Twitch Prime, denk ik. Dus Twitch Prime biedt je wel voordeel. Ik ben maandelijks subscribed op Twitch Prime. Want je kreeg daar echt pakjes. Cold Points heb je nog gekregen voor Call of Duty. Heb je nog
hoe heet dat, een gratis abonnement voor te abonneren op Twitch. Nou, ik kreeg echt veel voordeel aan Android. Dan gaan we verder. Wingman, ook gratis. Zoe, ook gratis. Absolute Zero, dat is ook een van mijn eerste skins. Die was vorig jaar met kerst. En die heb ik dus ook gekocht. Dat Backbone, die is wel hard. Natuurlijk, hier van motorbanden. Die heb ik dus ook gekocht. De Bluestra Square, seizoen 2, die was gratis. Of was het seizoen 1? Nee, seizoen 2 kwam de Battle Passes, denk ik. Maar die was in ieder geval gratis. De Blue Teamleader, dat is natuurlijk van PlayStation, die gewoon gratis kon downloaden. De Munition Expert, die heb ik vorige week gekocht. Die was al lang in de store, maar ja. Ik was aan streamen en jullie zeiden, koop die, dus heb ik die gekocht. De Midnight Ops natuurlijk, die was natuurlijk rond de drakenperiode, toen al dat Chinese ding inkwam, vond ik ook wel vet. De Midfield Maestro, dat was natuurlijk een voetbalventje, natuurlijk met de Belgische logo. Die was natuurlijk rond het WK. Dus die heb ik ook gekocht. Die heb ik een aantal weken geleden gekocht. De Grimless, dat is natuurlijk de tuinkabouter. En die kan je aanpassen en gewoon oogjes of evil oogjes. Vond ik wel grappig uitzien. Dus heb ik die ook gekocht. Die heb ik ook laatst gekocht. De fishstick, gewoon omdat die grappig is. Ja, ik weet niet. Die beentjes. Ik vind hem echt wel grappig, deze. Dus moet je dat hoofd zien. Ja, ik vind die ook wel echt leuk, hoor. Dan, de Disco Diva. Ja, die heb ik ook gekocht. Vond die wel vet. En weer een disco pakkie. Op een of andere manier leek het personage op een zangeres. Pink volgens mij. Ik weet niet. Dat moet echt denken aan haar. Haar stijl qua haren. Laat me weten of jullie dat ook vinden. Ik vind het echt wel erop leken eigenlijk. Maar je ziet er wel stoer en badass uit. Dan gaan we natuurlijk door naar de diecast. Die was natuurlijk rond de periode dat de Prism uitgehaald was, denk ik. Dus die heb ik ook gekocht. Dat is met de raket, by the way. Dan de Dazzle. Die vond ik ook wel vet. Ik was aan het twijfelen om de mannelijke versie te kopen. Of de vrouwelijke versie, maar ik heb natuurlijk voor het vrouwtje gekozen. De Prodigy hebben eigenlijk nu in de store. Die kan je gewoon gratis downloaden. Op PlayStation. Het is wel only PlayStation pakken, dus op PC kan niet. Red Nose Trader, die was laatst in de shop, maar die had ik eigenlijk al het jaar ervoor gekocht rond kerstmis. Omdat die vet is. Ja, ik vind dat pakje wel vet. Kerstpakjes zijn sowieso altijd vet. Dan hebben we de Riot, natuurlijk ook een badass. Komt ook een van de motorbende, dus ik heb twee motorbende guys, deze en deze. Dus ja, die vond ik ook wel vet met zijn coole roze, nou ja, haren. Als het wel haren kan noemen. Ik vind het wel lachen. Dan gaan we door naar de Royal Knight. Die kreeg je ook gratis erbij in de Battle Pass van de koningen en dat soort dingen. De Snorkel Ops was mijn allereerste pakje eigenlijk die ik gekocht had. Ja, die was echt vet. Dat is eigenlijk het eerste pakje dat ik gekocht had. De Wingtip had ik laatst ook gekocht. Die is al een tijdje uit, maar die heb ik laatst ook gekocht. Dus ja, ik weet niet waarom. Ik vond het gewoon leuk om te kopen. Dan hebben we de Crimson Scout. Die was ook rond de draken toen al die Chinese dingen uitkwamen. Vond ik ook wel vet. Dan hebben we de Light Show en de CN Elite. Of de N Elite. Niet Elite. Ik dacht CN Elite. Oh my god. Die was het val. Ja, die vond ik ook wel vet. Ik had eerst deze gekocht. Aan het begin dat die uit was. Maar dan later kwam die vrouw nog eens in de shop. Dus ik dacht, waarom niet. Koop het. Dus ik heb ze allebei. Dus ik vind het wel vet. Dan laatst nog de knock-ups gekocht. Dat was de eerste pakje in de shop die ik gekocht had. Met de nieuwe season. Vond ik wel vet. Leuk kerst. Dan heb je nog de Striped Soldier. Dat is natuurlijk die guy die kon kijken rond het ice hockey gebeuren. Dat soort dingen. En als laatst heb je nog de Stins Elithos. Natuurlijk een elfje. Dat was ook laatst. Dus heb ik ook laatst gekocht. Hoe, en nu gaat nog even drinken, want mijn keel slaat weer helemaal over. Hey, wat een feest. En cola, sponsor me even. Als dat zou zijn, echt waar. Ik denk dat mijn moeder echt content zal zijn, want zij is verslaafd aan cola. Ik een beetje ook, maar ja.
Dat waren dus de skins. Op het laatste zal ik nog eens uitrekenen wat de prijs is. Maar dan hebben we ook nog backblinks. De off-water rig, ik weet niet van waar die komt. Natuurlijk van dat rock dingetje, rockvrouwtje, de six string. Dan de lane splitter, die krijg je bij de bandelier, denk ik. Deze, ik weet niet waar die kreeg, maar die is kak. De birthday cake heb je natuurlijk gekregen van Fortnite 1 jaar bestaan. Attitude, wanneer heb je die gekregen? Bij de Zenith? Ja, dat kreeg je bij de Zenith set. Deze, ja, de Ragnarok denk ik, ik weet niet. De Frozen Red Shield, de Frozen Love Wings natuurlijk van de Frozen Pack. Deze, waar komt die dan? Frozen Legend set. Oh, die kreeg je bij ook de Frozen Legend set. Dat is natuurlijk van de Reaper. Oké. Dark Matter. Ik weet niet waar, dat is lelijk. Cuffcase is natuurlijk van dat pakje van die film. Fortnite Back Black Shield. Vind ik niet zo leuk. Deze vind ik niet zo leuk. Natuurlijk, dit komt van het vrouwtje. Die komt van de Merchman. Lelijk. Ik ga er snel doorheen. All fine, vind ik wel vet. Lelijk. Oh, natuurlijk van de paashaas. Ja, die vind ik ook wel vet. Lelijk. Wel leuk. Is ook een lachen. Die is natuurlijk van de Battle Pass van nu. Merry Christmas van de challenges die hier waren. Deze ook. Die is ook wel grappig. Lelijk. Grappig. Lelijk. Natuurlijk van die pink lady dat ik zei. Deze kreeg je bij de challenges. Lelijk. Van die sneeuwpop. We gaan er wel snel doorheen. Dus wel lachen. Van de kaboten. Lelijk. Zo! Dat is natuurlijk van die nerd. En die kreeg je bij de challenges van kerst. En die weet het niet, want dat is echt lelijk. Ja. Ik hou het nog snel door mijn pickaxes. Dus ja, je ziet het. Ik ga ze niet allemaal overlopen. Ja, ik heb er niet zoveel. Pickaxes wil ik eigenlijk meer kopen. Maar niet dat het altijd vette pickaxes zijn. Dus ja. Eigenlijk moet ik even favoriten. Die wil ik eigenlijk gebruiken. Die. Ja, die ook. Maar die gebruik ik nu eigenlijk niet. Er is wel één pickaxe die ik fucking irritant vind. En ik denk dat het deze is, want die maakt echt een kut geluid. Dus ik denk dat deze is, dus ik zet die uit. Gliders. Gliders hebben het niet zoveel. Ja, je ziet ze al een beetje. Het zijn echt de standaard van de battle passes. En dungeons heb ik eigenlijk weer allemaal. Dus ik ga nu even snel uitrekenen hoeveel de prijs is van het aantal pakjes. Ik doe alleen de pakjes, dus ik zie jullie zo. Alright, ik heb ongeveer de berekening gemaakt. Ik weet niet of het echt zou kloppen, maar het bedrag die ik heb is sowieso... Het is sowieso meer, minder kan niet, want... Ja, ik heb alles een beetje vlug uitgerekend. Maar ik heb een aantal skins niet erbij geteld, zoals Twitch Prime en dat soort dingen. Maar wel de back van de Frozen en dat soort dingen. Dus. Ik heb een bedrag van 500 euro aan skins. En nu zit ik te denken van, oh my fucking god. Echt. Ik had het eigenlijk zelf niet verwacht. Eigenlijk ben ik er een beetje niet goed van hoeveel geld je aan één game kan uitgeven. Dan heb ik het natuurlijk alleen... De skins, hè. Dan heb ik de gliders niet bijgerekend, de pickaxe er niet bijgerekend, de dansjes er niet bijgerekend. Ik heb alleen 500 euro aan skins, dus ik wil eigenlijk echt niet uitrekenen hoeveel ik aan dansjes ook heb. Maar dat was het video, ik hoop dat jullie genoten hebben. Nu heeft iedereen eens mijn locker gezien, dus iedereen heeft genoten, dus zeker een duimpje omhoog. En vergeet zeker ook niet te abonneren en op het belletje te drukken, dus 3 dingen die je hoeft te doen. En dan zie ik jullie weer bij de volgende video weer terug, mensen.
Bye. Bye.